Gezond eten, wat weten de Oostburgers ervan? Wij gaan het eens vragen. Weten jullie wat gezond eten precies inhoudt? Ongeveer wel, ja. Groente en vlees, afwisselend eten. En let je ook wel vaak op je gezondheid en wat doe je er dan aan? Ik wel tijdens het eten. Ik Maar niet. ik doe de boodschappen niet, dus Ja, ik weet niet. mijn moeder let er meer op, zeg maar nog. Wat we eten en zo. Kennen jullie ook de schijf van 5? Ik Half, niet helemaal man. Iets over groente, fruit, vlees. Wat is het? Set met, ja, volkoren brood. En dat was het wel. De week. En let u ook op uw gezondheid. Ja, daar zijn we wel een beetje mee bezig. En wat doet u daar precies aan dan? Sinds kort gestart met een project van mijn werk uit. En dat heet Beter Leven. En dat Beter Leven houdt in dat je vaker in de week gaat sporten. Daar krijg je adviezen van de diëtisten en je krijgt begeleiding van een personal trainer tijdens het sporten. En die diëtist die geeft je dus een heel aantal voorbeelden van wat je kunt doen om verantwoord te eten. En daar krijg je hele lijsten van. En met die lijsten, ja goed, als je gaat boodschappen kun je inderdaad producten nemen die eigenlijk heel gezond zijn zonder dat je eigenlijk daarvan te veel aankomt. En weten jullie wat gezond eten inhoudt? Ja, vooral gevarieerd eten dus. Ja, En, en veel vitamine en zo. Ja. En gewoon al je mineralen, gewoon alles wat je nodig hebt. En letten jullie ook veel op je gezondheid? Ja, Soms. een beetje toch. Ja, eigenlijk wel. Soms, niet altijd. Alleen soms tussendoortje mag ook wel gewoon. Net zoals nu. Kennen jullie de schijf van 5 ook? Ja. Ja. Kunnen jullie ook opnoemen? Je hebt Mineralen, water, vitamines, vetten, water en dat broodgedoe, weet je wel? vezels. Vezels. Ja, klopt aardig ja. En houden jullie er ook wel eens aan of valt dat wel mee? Ja, Ja, niet leuk, maar Beetje. soms. Ik eet meestal waar ik zin in heb en dat is meestal goed. Dat is meestal gewoon gezond. Ja, doe je ik komt daar er dan wel dingen. aan, denk ik. Ja. Gebruiken jullie daar ook de schijf van 5 dan? We ook altijd iedere dag dat we zorgen dat we alle producten van de schijf van 5 binnenkrijgen. Ja. Dat vind ik wel heel belangrijk. En vooral omdat je toch wat ouder wordt en dan moet je toch meer bewegen en ook wel verantwoord eten. Dat vinden wij wel heel belangrijk. De schijf van 5 proberen we dus in elke maaltijd die schijf van 5 in te leggen. Dus dat je altijd wat aan groenten, vezels, eiwitten en al die producten, dat die in ieder geval allemaal per maaltijd allemaal binnenkrijgt. Het valt niet altijd mee, maar we proberen het wel.